heb ik dus moeite mee. Als iemand een koekje eet in mijn bijzijn. Ik heb het nog net niet uit zijn handen gepakt, maar het scheelde niet veel. Zeg. Weet je wat nou het probleem is van het gezonde eten, vind ik? Je moet dan vooral groenten gaan eten. En er is eigenlijk gewoon één ding wat ik niet lust en dat is groenten. Goed, hè? Het is dus 100 graden. En ik heb 2 trainers. Ja, het is zover. Voor het eerst in 15 jaar, denk ik, heb ik een bikini gekocht. Moet je nou kijken. Het is nu dinsdagochtend. 7:15. En we hebben kip in de studio. Frank Dane is jarig namelijk. En die deelt gebraden kippetjes uit. Ja, dan moet ik wel een stukje nemen natuurlijk. En het is de 2e dag van mijn dieet. En ik ga nu al de fout in. Nou, 7:15. Dat is heel moeilijk, Loor. Ja? Lekker nemen, joh. Ik kan het zeiken? Ja, okay. Lekker nemen. Eet smakelijk. De 3e dag. Volgens mij, als jij ook al eens op de gezonde tour bent gegaan of hebt gelijnd, dan weet je, de 3e dag is killing. Nou, dat klopt. Ik ben licht in mijn hoofd en ik zweet. En dit is dus echt afkicken van de suiker. Ik was net bij een opnamesessie voor een tv-programma en daar at iemand een koekje. Heb ik dus moeite mee. Als iemand een koekje eet in mijn bijzijn. Ik heb het nog net niet uit zijn handen gepakt, maar het scheelde niet veel, zeg. Dus nu ben ik echt wel op het punt aangekomen dat ik een beetje ontoerekeningsvatbaar word. Ja, dat is het gewoon. En ik ga nu een heel groot bord met groenten wegwerken. En ik vind het dus helemaal niet lekker, maar inmiddels heb ik zo'n honger dat ik het gewoon maar eet. En dat ik er gewoon van ga genieten. Ja, dit is het. Dit is echt de zwaarste dag. Genoeg gekletst. Eet smakelijk. Oh, ik voel me echt niet goed. Ik voel me echt niet goed. Het ziet er eigenlijk ook gewoon heel goor uit, hè, als je het zo ziet. Nou, dit is nieuw. Ik zit nu echt vol in de make-up met mijn sportpakje aan. Want wat gaan we doen? Een foto maken voor een artikel in de Telegraaf. En ik moet nu van de fotograaf. Kijk, daar zie je hem. Moeten we nu 10 keer heen en weer gaan rennen. Nou, dat komt goed. Dan gaat hij er een mooie foto van maken. Super, dankjewel. Dit is de 5e dag van Less is Lore, want ik ga afvallen. En ik moet natuurlijk gezond eten dan. En ik ga nu lunchen. En de lunch bestaat uit groenten en 2 eieren. Weet je wat nou het probleem is van het gezonde eten, vind ik? Je moet dan vooral groenten gaan eten. En er is eigenlijk gewoon één ding wat ik niet lust en dat is groenten. Ja, dan heb je toch een probleem. Ik eet het wel omdat het moet en het is gezond en dat weet ik en dat voel ik. Maar het is gewoon echt niet lekker. Boerenkool vind ik lekker. Met worst, spekjes, aardappelen, mosterd, kaas erdoorheen. Hou ik van. Aubergine op z'n tijd vind ik ook lekker. Door ei. Courgette, dat proef je niet. En gele paprika. En dat was het. Dat was mijn groentelijstje. Dat zijn groentes die ik niet geheel tegen mijn zin eet. Die ik binnenhoud. En weet je wat nog het nadeel is van al het gezonde eten? Het duurt zo lang. Ik heb echt ontzettend mijn honger. En eigenlijk wil ik gewoon even snel een cracker pakken met iets of zo. Maar ja, ik moet er helemaal groenten staan bakken. Ja, en dan denk je van, goh, hè, als je toch zo op de gezonde tour bent. Zorg er gewoon voor dat je geen chocola meer ziet. Dat je geen dingen ziet, ruikt of voelt die je lekker vindt. Nou, dat kan dus niet als moeder. Want ja, de kinderen willen natuurlijk wel gewoon eten wat ze lekker vinden. Dus na een gebakken eitje wilde mijn dochter nu een verrassingsboterham. En daar ben ik nu dus mee bezig. Dus ik ga in de weer met hagelslag. En ik moet me nu zo ontzettend inhouden. Om dus niet gewoon zo... Ken je dat? Ik hou me in hoor, maar het valt me wel zwaar. En we hebben ook gewoon heel veel, moet je kijken. Allemaal hagelslag, dingen, gewoon alles. En wat eet ik zelf dan, vraag je je af? Een salade. Ik zou ook veel liever een boterham met chocoladepasta en lekker beleg erop hebben. Maar ja, het is wat het is. En uiteindelijk is het op de lange termijn natuurlijk veel beter voor je. Veel beter. Oké, bekentenis. Na... ruim een week op de gezonde tour heb ik net mijn eerste vreetaanval gehad.
Ik was de hele ochtend al een beetje slapperde pappie, ken je dat? Beetje licht in mijn hoofd, voelde me gewoon echt niet lekker. En ik dacht, weet je wat, volgens mij moet ik gewoon even wat meer eten. Dus toen ik thuis kwam, heb ik acht rijstwafels gegeten met beleg. Het was heerlijk. En ik heb ervan genoten en ik ben er ook echt van opgeknapt. Maar ja, het is natuurlijk niet handig, hè. Als ik heel eerlijk ben, piep, als ik heel eerlijk ben, gaat het niet zo heel erg goed met eten. Terwijl ik dus dacht dat ik heel erg veel wist van gezond eten, moet ik na een week bekennen dat het dus eigenlijk gewoon niet lukt. Ik ben wel gezond bezig en dit is ook echt wel vol te houden hoor. Die discipline heb ik echt wel, maar het valt me gewoon zwaar. En ik moet bekennen dat ik toch eigenlijk wel wat hulp kan gebruiken. Dus dat heb ik gezegd tegen Mike. En Mike zei, Loor, ik ga voor je kijken. En ik ken iemand die jou helemaal kan gaan begeleiden. Dus dat zou natuurlijk top zijn. Echt geweldig. Ik kan gewoon echt hulp gebruiken. Ja, zo is het gewoon. En ik ben vooral ook heel erg nieuwsgierig. Want deze dame schijnt heel veel te weten en heel veel te kunnen. Dus ik stel me gewoon open. Ik ga ervoor, hè? Je kent me. Kom, Olly, ga naar huis. Kom maar. Ik heb net op de weegschaal gestaan. En dat viel niet mee. Ik had mezelf al 5 kilo hoger ingeschat dan ik dacht. Snap je? Ik denk dat ik zo dit en dit weeg. En dan ga ik er 5 kilo boven zitten. En dan kan het altijd nog meevallen. Dat viel het niet. Nog 5 kilo zwaarder. Dus ik ben 10 kilo zwaarder dan ik me voel. Ik word hier zo bloedzagrijnig van. En nu moet ik dus van mezelf op de fiets naar Mike. Ik wilde met de auto gaan, lekker aircootje aan. Maar nee, het wordt de fiets. Want veel zwaarder. Oké. Laat het gaan. Laat het los. Oh man, ik kan al janken. Echt veel te zwaar. Oké. Let's go. Bekende omgeving inmiddels. Ik ben bij Mike en ik heb kennis gemaakt met Kelby. En Kelby die zit op gezond eten en die is van het trainen. Dus die gaat me helpen. Voor mezelf denk ik nu laat maar. Dit komt nooit meer goed. Maar Kelby zegt dat het wel goed komt. En we gaan gewoon de komende maanden flink aan de slag met gezond eten en doen. En ik moet nu op de foto en dat is dan de voorfoto. En dan over 3 maanden komt de nafoto en dan wordt het echt slanke, stranke toestand. Ik kom niet uit mijn woorden. Nou, maak die foto maar, want ik word heel zenuwachtig. Je mag gewoon lekker ontspannen staan. Ja, ontspannen staan. Voor zover het kan. Twee camera's op je gezicht. Ik maak een voorfoto. Je mag een kwartslag draaien. Ziet zitten? Ja, ik heb ontzettend veel zin in. Ja? Ja, ik heb heel veel vertrouwen in jou. Mijn startpunt ligt helaas wat verder dan ik zelf had gehoopt. Betekent het dat ik minder ga eten? Nee, ik heb jouw dagboek eens bekeken. Ja? En het goede nieuws is, je mag juist meer gaan eten. Meer eten? Meer eten. Ja. Yes! Yes. Ik vind het er nu al leuk. Ja, hè? Zei ik toch? 1, 2, 3. Hop. En kick. Oké, kan die harder? Hop. Heel goed. En kick. Hey Rocky. Gaat goed, hè? Het is dus 100 graden. En ik heb 2 trainers. Hoe erg is dat? Ja, ik sta weer in de keuken, maar deze keer voor een gerecht wat ik echt lekker vind. Ja, ik ben dus ook bezig met de app van Kelby. En zij heeft dan erin gezet wat ik allemaal mag. Even die afzuiger uit. Kelby heeft in de app gezegd wat ik dan zo al kan eten. Allemaal eetsuggesties en ja, er staan dus warempel gewoon hele lekkere dingen tussen. Dus ik heb, kijk, hier, moet je zien. Dit mag ik nu eten. Wraps! Dus het gaat beter. Ik mag meer eten. Ik heb meer energie op een dag. Daar ben ik ook heel erg blij mee. En dat is me goed ook, want volle bak sporten, hè? Dan heb je ook meer energie nodig natuurlijk. Ik probeer een heel verhaal te houden, maar het water loopt in de mond hier. Dus ik ga gewoon snel verder met koken. Ja, kijk hoor. Dan heb ik dus hier op de app staan. Staat ook de bereidingswijze. Dat is wel handig als je net zo'n klunt bent als ik. Even kijken. Haal de spinazie uit de pan en duw er zoveel mogelijk vocht uit in een zeef.
Kijk, dat is een goede tip. Even met de zevende weer, want anders krijg je zo'n nattig putje. Even lezen hoor. Besmeer de wraps met je prutje. Gooi de spinazie eroverheen. En dan de feta. Nou, dit kan ik jongens. Dit kan ik. Even de helft nemen, want ik mag er twee. Jee. Zo. En nu? Geniet. Oh, ik heb zo'n honger. Ik kan niet eens meer praten. Ik wilde zeggen, en nu genieten. Nou ja, dit is gewoon echt wel lekker. En ik mag nog even het bakje uitlikken. Goedemorgen. Ja, ik zeg morgen, want voor mij is het nu morgen. Nog net. Ik heb vanmorgen ontbeten met 3 bruine boterhammen. Ja, dat vind ik dus heel bijzonder, want ik eet normaal eigenlijk bijna geen brood. Altijd rijstwafels, crackers, dat soort dingen. Maar volgens de app vanmorgen moest ik ontbijten met 3 bruine boterhammen, dus dat heb ik gedaan. En ik moet zeggen, ik was best wel voldaan. Ik had wel een lekker vol gevoel en wat langer geslapen vannacht, het is nu weekend. Dus ik ga maar zelf eens even wat doen. Ja, toch? Zo ben ik dan ook wel weer. Dus ik ga even een paar kilometer hardlopen nu. Nou ja, hardlopen. Wel op zijn handen horen ze, hè? Dus dat betekent vol ervoor gaan. Maar toch een beetje rustig rennen. Ja, ik kan gewoon niet zo heel hard. Maar dat is oké, okay, dat is oké. Okay. Elke kilometer is er 1, dus ik ga er weer voor. Oké. 5,5 kilometer gerend. Yes! Ik ben er weer. Oh. Oh, ik voel me wel goed nu. Ik voel me echt weer blij. Lekker dat ik weer kan rennen, zeg. Knie voelt goed. Dus, nou, het weekend kan beginnen. Ja, het is zover. Voor het eerst in 15 jaar, denk ik, heb ik een bikini gekocht. Ik haal hem nu uit de verpakking. Als het lukt. Nou. Het is uiteraard een zwarte. Eigenlijk durf ik mezelf dus al 15 jaar niet meer in bikini te vertonen, om even heel eerlijk te zijn. Omdat ik gewoon, ik vind een badpak beter staan en ik vind het sowieso moeilijk om in badkleding te lopen. Daar ben ik gewoon even heel eerlijk in. En de laatste keer dat ik dus mezelf in het openbaar vertoonde met blote buik, op sauna bezoekjes na dan. Dat was 2 kinderen geleden. Nou, mocht je zelf kinderen hebben en ook niet helemaal ongeschonden uit de strijd zijn gekomen, dan weet je wat ik bedoel. Kijk, en deze bikini gaat er dan boven. Nou ja, het lijkt mij een prima combi zo. Maar ik ga het doen. Ik ga voor de spiegel staan en dat ga ik doen omdat ik vind dat nu ik zo in de weer ga met afvallen, met gezond eten, met mezelf fitter maken, met sterker worden, dan lijkt het me echt heel tof om over, misschien over 3 maanden en misschien pas over 9 maanden, als ik echt klaar ben voor die triathlon, om dan weer voor de spiegel te gaan staan en dan gewoon om te kijken wat het verschil is. Want ik ben benieuwd in hoeverre ik mijn lijf nog kan veranderen. En dus beloof ik hierbij plechtig dat ik volgende week in bikini voor de spiegel ga staan. En dat ik dan eens even goed ga bekijken hoe het ervoor staat. Tot volgende week.